We praten met Richard Korver en Margreet Visser. Het gaat over de deskundigen die vandaag aan het woord kwamen in de zaak tegen Richard M. En daarbij ging het over de vraag: wat zullen de gevolgen zijn voor de kinderen van de zedenmisdrijven? En Margreet Visser is coördinator bij het Kindertraumacentrum in Haarlem. En Richard Korver vertegenwoordigt als advocaat de ouders in het proces. Om wat voor gevolgen gaat het? Nou, de gevolgen zijn eigenlijk, zowel op korte als lange termijn, kunnen heel verstrekkend zijn. De vraag is natuurlijk eigenlijk altijd die gesteld wordt: de kinderen kunnen het zich niet herinneren. En hoe kan het dan gevolgen hebben? Als we het hebben over herinneringen, hebben we het vooral over herinneringen in woorden of in beelden. En die hebben kinderen vaak niet voor de leeftijd van zo'n 3 jaar. Maar ze hebben wel een sensorisch geheugen. We herinneren ons wel bepaalde geuren, aanrakingen, geluiden. Dus in die zin kunnen ze er al last van hebben. Oh, u zegt nu last. Eerst zei u, ze kunnen zich dingen herinneren en nu gaat u in één keer naar last. Dat is natuurlijk de vraag. Ja. Je kunt je dingen herinneren, u zegt geuren en kleuren. Maar je kunt dat, als je zo jong bent, niet in verband brengen met, in dit geval, een zedenmisdrijf. Omdat je nog niet kan praten en dat begrip nog niet hebt. Dus dan is de vraag niet zozeer, heb je last, maar zou je er last van hebben? Ja. Nou, wat de gevolgen kunnen zijn. Het belangrijkste in het leven van een baby is dat hij een relatie heeft, een gehechtheidsrelatie heeft. Dat is iets echt wat neurologisch plaatsvindt. De hechting aan ouders, aan mensen waarin je vertrouwen in hebt. Als die beschadigd raakt, dan is dus eigenlijk de blauwdruk voor alle relaties in de toekomst, die is beschadigd. Want vanuit de basis van de ontwikkeling die gelegd wordt, dat werkt door in de hele ontwikkeling van kinderen. Dus als je geen vertrouwen kan hebben in mensen, iemand die jou verzorgd heeft, heeft je ook heel erg pijn gedaan, heeft je ook getroost nadat hij je pijn heeft gedaan, dat is nog het meest schadelijke, die combinatie bij één persoon. Dan leer je dus dat je relaties niet kan vertrouwen. Ga je op een gegeven moment ga je vrienden maken. Moeilijk om daar vertrouwen in te hebben. Mag ik nog een voorbeeld geven? Er zijn veel kleine kinderen die worden ziek. En die gaan naar het ziekenhuis. En daar komt een arts. En die steekt een buisje in de neus voor voeding of wat dan ook. Onaangename handelingen die als pijn zullen worden ervaren. Ja, niet altijd, of misschien wel meestal niet, hebben die kinderen daar later last van. Waarom is dit heel anders dan in de zaak van Richard M. bijvoorbeeld? Dit is heel anders dan medische handelingen. Omdat bij medische handelingen, tegenwoordig is het altijd zo dat er gevraagd wordt of ouders erbij mogen zijn bij medische handelingen. Omdat de ouders op dat moment het kind kunnen geruststellen. Kunnen aangeven, dit is nodig, dit is niet wat we willen, dit is een noodzakelijk kwaad. En ze troosten de kinderen. Iemand anders doet de handeling. Op het moment dat er een handeling wordt gedaan die A, niet nodig is, B, doorgaat, terwijl een kind duidelijk aangeeft dat het niet wil, want er is ook geweld gebruikt. Kinderen hebben gehuild, hebben geschreeuwd, hebben gekrijsd. Dat weten we van de beelden, die zijn gemaakt. Dat weten we, ja. En er is dus toch doorgegaan. Vervolgens, na 5 minuten, 10 minuten, een half uur, dat weet ik niet, dat soort details, is dat ook de persoon die je weer gaat troosten. Dat wil dus zeggen dat een kind compleet in de war is. Weet niet wat hij moet voelen, hoe hij het voelt. Als je niet weet hoe je voelt, wat je voelt, kan je vervolgens moeilijk met emoties omgaan. Ook dat werkt weer door in de ontwikkeling. Ben je eerder depressief? Word je eerder angstig? Krijg je posttraumatische stress? Is dat zo of kan dat zo zijn? Dat is zo. Kunt u vertellen welk onderzoek daarover is? Want het is, ik kan me voorstellen dat het nu een zeer bijzonder grote groep is van kinderen waarvan nu bewezen is, althans misschien nog niet juridisch gezien, maar er staat genoeg op beeld, dat deze kinderen gedurende een lange tijd systematisch misbruikt zijn. Maar is er eerder ook naar deze groep kinderen, die de leeftijd variëren van, ik geloof, 16 weken tot 2 jaar, onderzoek gedaan, zodat je ook weet, dit gaat er later gebeuren? Nee, er is helaas geen onderzoek op dit vlak gedaan. Ik zeg helaas, maar ook gelukkig. Want er zijn gewoon te weinig zaken bekend om daar goed onderzoek naar te kunnen doen. Er is wel veel onderzoek gedaan naar traumatische ervaringen bij kinderen en volwassenen. En daaruit kunnen we wel concluderen dat hoe jonger een kind is, hoe ernstiger de gevolgen. Omdat de hele ontwikkeling daarop doorgaat. Ja. Hoe dichter bij de relatie is, dus als er ook verzorging plaatsvindt. Hoe ernstiger de gevolgen zijn en hoe langer het geduurd heeft, hoe vaker het heeft plaatsgevonden. Wordt het onderzoek eigenlijk, voor zover u dat weet, meneer Korver, nu wel verricht allemaal? Worden deze kinderen die slachtoffer zijn allemaal gemonitord en dat in de gaten gehouden, zodat je ook weet wat